Het is donderdagavond, 20 augustus. En bij ons hier in de studio is het precies 2 minuten over 7. Welkom bij een nieuwe editie van Hoop en Zegen. De hoop der dingen. Er is hoop. Hoop doet leven. Hoop schept verwachtingen. Mensen die hopen blijven volharden in afwachting van wat komen zal. Dit programma helpt je de focus te houden op wat komen zal. De hoop der dingen. Hebreeën 11:1. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. Een gospelprogramma vol muziek, getuigenissen, gebed en bijbelstudies. Donderdagavond van 7 tot 9. Voor uw trouw zijn wij gekomen. vertrouw op uw genade, want ik ben in uw naam.
vertrouw op uw genade, want ik ben in uw nabijheid. Geest van God, neem mij te gaan over de golven, in vertrouwen u te volgen, te gaan waar u mij heen leidt. Leid me verder dan mijn voeten kunnen dragen. Ik vertrouw op uw genade.
Een hele fijne avond. Dank dat u ook vanavond weer aanwezig bent op dit platform. En als u vanavond op dit platform bent, misschien bewust, misschien per toeval, maar toeval bestaat niet. Dan kan ik u verzekeren dat u op een goede plek bent. Want op dit platform, daar kunt u een ontmoeting hebben vanavond met Jezus Christus. Vanavond kunt u met een open hart al dat goede ontvangen wat Hij voor u gereserveerd heeft. En dat kan van alles zijn. Dat kan een woord zijn. Het kan een verduidelijking van een woord dat u eerder heeft ontvangen. Het kan zijn dat u vanavond wordt aangeraakt en gevuld door de Heilige Geest. Maar op dit platform gebeuren mooie en wonderbaarlijke dingen. Daarom heet ik u van harte welkom, ook vanavond weer, op dit platform bij Hoop en Zegen, de hoop der dingen. En ik wil u uitnodigen om vanavond samen met mij, u en ik, om samen voor het aangezicht Gods aan te treden, met een hart vol dank voor deze mooie dag dat we hebben ontvangen. En weet u, het is een wonder, het is een kostbaar geschenk, dat we elke dag weer wakker worden, gevuld met levenslucht. Dat we elke ochtend onze ogen kunnen openen en om ons heen kunnen aanschouwen de grootsheid, de schoonheid, dat bijzondere van Gods creatie. Ik zei net een geschenk. Het is een kostbaar geschenk. En u krijgt het elke dag weer gratis. Niet omdat u het zo verdient of omdat ik het zo verdien, omdat ik voor heb gewerkt en op de borst kan kloppen en zeggen: Heer, ik heb het verdiend. Nee, dat is niet de reden waarom jij en ik, waarom wij dat krijgen. De reden zit dieper. Het komt door zijn genade, door zijn liefde. Weet vanavond dat u geliefd bent, dat u bijzonder bent, dat u een parel bent in de ogen van onze Heer. Een mooi diamant in de ogen van jouw schepping, van je schepper. Laten we daarom, en ik nodig u daarvoor uit, voor zijn aangezicht te gaan en hem te danken. Ik nodig u uit om uw woorden te herhalen of met geloof naar ze te luisteren. Laten we vanavond het volgende zeggen. Abba, Vader, u bent een liefdevolle Vader. Vol van genade, vol van liefde. Daarom komen wij vanavond voor uw aangezicht. En we danken u voor de bescherming die we hebben genoten. Voor de zegeningen die we hebben ontvangen. Voor de kleine, maar ook voor de grote zegeningen. Voor de zichtbare, maar ook de onzichtbare zegeningen. En we danken u ook voor alles wat u op dit moment nog aan het doen bent. In ons leven en voor alles wat u nog gaat doen de komende tijd. Wij erkennen u als de levende God. De God die leven geeft. De God die naar ons omkijkt. De God van Israël, Abraham, Isaac en Jacob. De God van liefde. De oude den dagen.
die voor eeuwig op zijn troon zit. En u verandert nooit. U bent gisteren, vandaag, morgen tot in de eeuwigheid. Bent u hetzelfde. En u zit op uw troon, dat onwankelbaar is, onveranderbaar. En niets en niemand kon u verrassen. Want u bent de Alpha en de Omega, het begin en het eind. Wat voor ons toekomst is voor u geschiedenis. We willen u vanavond vragen om uw genade voor hen die ziek zijn. Voor hen die ook vandaag weer de gevolgen ervaren van ziekte. We vragen u om uw geneeskrachtige handen op hun leven te leggen, opdat zij genezing mogen ontvangen. Of een betere kwaliteit van leven. Of extra tijd. Om u nog beter te leren kennen, ondanks de omstandigheden. Om diegenen te vergeven, die zij nog moeten vergeven. Of om uw Zoon Jezus Christus aan te kunnen nemen in die extra tijd. We vragen u ook om uw genade voor hen die vandaag verdriet hebben in het hart. Die onrustig zijn. Die verlangen naar rust en vrede. Wees voor elk van hun, lieve Heer, een onuitputtelijke bron van rust, vrede en troost. We danken u ook dat we vanavond weer de mogelijkheid hebben voor het maken van dit programma. En we dragen dit programma, zoals altijd, enkel en alleen, ter glorie van u. We doen het niet voor onszelf, voor onze eigen eer. Maar we doen het voor uw glorie. Omdat u zoveel van ons houdt. In Jezus' naam. Amen. En amen. Welkom bij deze editie van Hoop en Zegen, de hoop der dingen. En vandaag, zoals ik al zei, is donderdag 20 augustus. En uit het gebed van zo net kon je al een beetje voelen dat er niet 1, niet 2, niet 100, maar wel 10.000 redenen kunnen zijn om blij te zijn met onze lieve Heer, om voor Hem te zingen, om Hem te aanbidden. 10.000 redenen, klinkt misschien heel weinig. Maar naar maatstaven van de mens is het mooiste cadeau dat wij God kunnen bieden. Open uw hart vanavond om te ontvangen al het goede van God. En ik weet zeker dat vanavond weer mensen geraakt zullen worden in het hart. En dat er zielen zullen zijn die vanavond gered gaan worden. Het volgende nummer heet, waar ik het net over had, 10.000 redenen.
De zon komt op, maakt de morgen wakker. Mijn dag begint met een lied voor u. Heer, wat er ook gebeurt en wat mij mag overkomen. Laat mij nog zingen als de avond valt. Loof de Heer, o mijn ziel, o mijn ziel. Prijs nu zijn heilige naam. Met meer passie dan ooit, o mijn ziel. Verheerlijk zijn heilige naam. Hier vol geduld toont u ons uw liefde. Uw naam is groot en uw hart is zacht. Van al uw goedheid wil ik blijven zingen. 10.000 redenen tot dankbaarheid. Loof de Heer, o mijn ziel, o mijn ziel. Prijs nu zijn heilige naam. Met meer passie dan ooit, o mijn ziel. Verheerlijk zijn heilige naam. En op die dag, als mijn kracht vermindert, mijn adem stokt en mijn einde komt, zal toch mijn ziel uw loflied blijven zingen. 10.000 jaren tot in eeuwigheid. Loof de Heer, o mijn ziel, o mijn ziel. Prijs nu zijn heilige naam. Met meer passie dan ooit, o mijn ziel. Verheerlijk zijn heilige naam. Loof de Heer, o mijn ziel, o mijn ziel. Prijs nu zijn heilige naam. Met meer passie dan ooit, o mijn ziel. Verheerlijk zijn heilige naam. Verheerlijk zijn heilige naam. Verheerlijk zijn heilige Er is hoop. Hoop doet leven. Hoop schept verwachtingen. Mensen die hopen blijven volharden in afwachting van wat komen zal. Dit programma helpt je de focus te houden op wat komen zal. De hoop der dingen. Hebreeën 11:1. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. Een gospelprogramma vol muziek, getuigenissen, gebed en bijbelstudies.
donderdagavond van 7 tot 9. Voor uw trouw zijn wij gekomen. In de hemel is de Heer en zijn glans is als kristal. Hij is de heilige van God en hij heerst over het heelal. O, er is kracht in zijn woord, als de wateren bruist zijn stem. Als de zon op de zee zo blauw, zo is de rijkdom van zijn trouw. En aan u alle macht, alle heerlijkheid en kracht. En aan u is de eer en de lof, want u regeert. U regeert. Miljoenen in gereedheid staan de engelen om zijn troon. Verbijsterend zijn sieraad en de schoonheid van zijn troon. Er is kracht in zijn woord, als de wateren bruist zijn stem. Als de zon op de zee zo blauw, zo is de rijkdom van zijn trouw. En aan u alle macht, alle heerlijkheid en kracht. En aan u is de eer en de lof, want u regeert. En aan u alle macht, alle heerlijkheid en kracht. En aan u is de eer en de lof, want u regeert. U regeert in onze harten, u regeert over het heelal. U regeert in ons leven, u regeert overal. U regeert in onze harten, u regeert over het heelal. U regeert in ons leven, u regeert overal. Er is kracht in zijn woord, o, als de wateren bruist zijn stem. Als de zon op de zee zo blauw, ja, zo is de rijkdom van zijn trouw. En aan u alle macht, alle heerlijkheid en kracht. En aan u is de eer en de lof, want u regeert. En aan u alle macht, alle heerlijkheid en kracht. En aan u is de eer en de lof.
Prachtig nummer. In de hemel is de Heer. En we hebben nog meer van die mooie liederen met krachtige teksten die wij vanavond zullen selecteren. Is speciaal voor u. En uit de teksten van de liederen die we ten gehore brengen in dit programma kunt u hoop uitputten. Kunt u nieuwe kracht aanboren. En kunt u uw schepper en uw redder beter en beter leren kennen. Hoe meer wij Jezus leren kennen, hoe meer wij van Hem zullen gaan ervaren. En hoe meer we van Hem gaan ervaren, hoe meer we van Hem willen weten, hoe dichter we bij Hem willen staan. En het is een wederzijdse reactie. En als we meer en meer richting Jezus opschuiven, zullen we merken dat Hij ook steeds meer en meer onze kant opschuift. En wat zou het mooi zijn als vanavond u die luistert en misschien vragen heeft over uw toekomst. U zit met twijfel. Dat u vanavond aan het eind van dit programma kunt zeggen: en nu zie ik een toekomst vol van hoop. In de nacht van strijd en zorgen
heeft een toekomst vol van hoop. Vol van hoop. Dat heeft u aan ons beloofd. U heeft het beloofd. Niemand anders, u alleen. U alleen. Leidt ons door dit leven heen.
prachtig nummer. In u weet ik wie ik ben. Want God heeft ons altijd gezegd wie we zijn in hem. En dat is een belofte die ook waar wordt gemaakt. We werpen een blik hier op de klok in de studio in Utrecht. We zenden zoals bekend uit vanuit Utrecht, midden van Nederland. En we zien dat het inmiddels 4 minuten voor 8 is geworden. We gaan nog 1 nummer draaien en vervolgens een aantal huishoudelijke mededelingen. En dan ben ik bij u terug met een boodschap van hoop en troost. Als u een Bijbel bij de hand heeft, dan wil ik u uitnodigen om alvast te gaan naar de brief van Paulus aan de kerk in Korinthe. 2 Korinthe, hoofdstuk 1. Daar gaan we een stukje tekst uit lezen. Maar eerst een heel prachtig nummer en daarna wat huishoudelijke mededelingen. Father,
Er is hoop. Hoop doet leven. Hoop schept verwachtingen. Mensen die hopen blijven volharden in afwachting van wat komen zal. Dit programma helpt je de focus te houden op wat komen zal. De hoop der dingen. Hebreeën 11:1. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. Een gospelprogramma vol muziek, getuigenissen, gebed en bijbelstudies. Donderdagavond van 7 tot 9. Voor uw trouw zijn wij gekomen. Essa aqui tá o programa Comissão Dia Novo com o Senhor. Di Jaluna Pachabierne, di Jesumpa Honor di Merdia, aqui na rádio Comissão Dia Novo com o Senhor. Sintonizanos e recebi boa bendição por meio de cantiga ng Cristian. Mensagem, orações, felicitações, saludos e hope mais. Bom dia, carga com bendição tá começar aqui na Rádio Comissão Dia Novo com o Senhor. Una nueva semana con el Señor. Recibe tu bendición y comienza tu nueva semana con música cristiana, oraciones, testimonios, mensajes bíblicos, saludos y mucho más. Todos los lunes de 7 a 9 de la noche, aquí en Radio Comienza un Día Nuevo. Se mueven los dinteles del cielo cuando yo le canto a mi Dios. Vanavond wil ik een boodschap van troost en van hoop tot jou delen. Ik heb de afgelopen weken, eigenlijk 1,5 maand, de ene situatie naar de andere meegemaakt waarin mensen troost nodig hadden. En een tekst die ik heel veel heb aangehaald in die periode is onze hoofdtekst van vanavond uit 2 Korinthe 1. En waarom haal ik die tekst zo vaak aan? Want allereerst vind ik het een hele mooie tekst. Het is een krachtige tekst. En het is ook een tekst die in zijn schoonheid en zijn eenvoud goed weergeeft de liefde van God in de momenten waarin wij het moeilijk hebben. Twee Korinthe 1. En dan lezen we vanaf vers 3. En ik gebruik vanavond de HSV-vertaling. De herziende statenvertaling. En vanavond zegt onze hoofdtekst het volgende. Geprezen zij de God en Vader van onze Heere Jezus Christus. De Vader van de barmhartigheden. En de God van alle vertroosting. Die ons troost in al onze verdrukking. Zodat we hen kunnen troosten. Die in allerlei verdrukking zijn. Met de vertroosting waarmee wij zelf door God getroost worden. Want zoals het lijden van Christus overvloedig over ons komt, zo is door Christus ook onze vertroosting overvloedig. Of wij nu verdrukt worden, het is tot uw vertroosting en zaligheid, die tot stand gebracht wordt
in de volharding in hetzelfde lijden dat wij ook lijden. Of dat wij getroost worden. Het is eveneens tot uw vertroosting en zaligheid. En onze hoop voor u is vast, in de wetenschap dat u, zoals u deel hebt aan het lijden, zo ook deel hebt aan de vertroosting. Prachtige tekst uit 2 Korinthe 1. Een tekst die is geschreven door de apostel Paulus aan de gemeente in Korinthe. En Paulus schrijft dat God niet alleen een God is, de Vader, zoals hij schrijft, van barmhartigheden, maar ook een God, een Vader van vertroosting. En vertroosting blijkt uit deze tekst, is niet alleen een middel, maar het is ook een doel, een bestemming. Het is een troost die wij kunnen ontvangen op de momenten waarin wij het moeilijk hebben. Waarin wij zitten met het verdriet dat eigen is aan het leven. Want het leven is niet een rechte lijn. Het leven is niet een aaneenschakeling van alleen maar goede dingen. Maar het wordt ook afgewisseld door momenten waarin wij troost nodig hebben. Van momenten waarin ons hart wordt verscheurd door verdriet. En dan is daar, schrijft Paulus, de God, de Vader van vertroosting. En die vertroosting ontvangen wij. En wij kunnen, als wij eenmaal die vertroosting hebben ontvangen, kunnen wij die vertroosting die we hebben ontvangen ook doorgeven aan anderen die ook troost nodig hebben. Paulus schrijft dat wij ook hen die in verdrukking zijn, die het moeilijk hebben, die verdrietig zijn, om wat voor reden dan ook, dat wij door de vertroosting, door de troost die wij hebben ontvangen van God, dan zijn we in staat om ook hen op de juiste, liefdevolle, begripvolle manier tot troost te zijn. Zodat wij hen kunnen troosten, zegt Paulus, die in allerlei verdrukking zijn met de vertroosting waarmee wij zelf door God getroost worden. Jesaja heeft het in Jesaja 61:1 over het verbinden van gebroken harten. En dat verbinden van gebroken harten betekent niet dat God komt, de stukjes bij elkaar veegt en ze vervolgens weggooit en jou een nieuw hart geeft. Integendeel, bij het verbinden van gebroken harten is God daar aanwezig, te midden van jouw verdriet. Daar te midden van jouw verdriet ontmoet hij jou. Neemt hij de tijd. Hij blijft rustig. Ook wanneer jij vanwege jouw verdriet gefrustreerd raakt, omdat het verdriet niet verdwijnt.
Of omdat de pijn jou te veel wordt. Wanneer jij het uitschreeuwt van de pijn, van de onmacht die het verdriet bij jou teweeg brengt. God is daar bij jou en blijf rustig. En hij neemt de tijd om alle scherven bij elkaar te zoeken. Alle stukjes van jouw verdrietige hart. En zoals ik zo net zei, ik zoek ze niet bij elkaar om ze weg te gooien, om jou een nieuw hart te geven. Nee. Al die stukjes zoekt hij bij elkaar en hij verbindt ze. Hij zet ze weer bij elkaar. Hij vormt je hart weer opnieuw. En hij verbindt ze niet met lijm, zoals wij mensen doen wanneer wij een kop laten vallen, dan gaan we het proberen vast te lijmen. Nee, God verbindt ze door zijn genade, met vrede en met de liefde. Waardoor de pijn draaglijk wordt. In het dagelijks leven hebben wij het over: geef de pijn, het gemis, het verdriet, geef het een plekje. Daar kun je dit mee vergelijken. God verbindt de stukjes van je hart met zijn genade, met zijn vrede en met zijn liefde. Het hart is dan weer heel. En dat is de vertroosting die wij ontvangen van onze God wanneer wij in verdriet zijn. En die vertroosting die we mogen ontvangen van onze lieve Heer, mogen wij vervolgens weer doorgeven aan een ander die ook troost nodig heeft. In zijn bergreden zegt Jezus, en we lezen het in Mattheüs hoofdstuk 5. Zalig zijn degenen die verdriet hebben, want zij zullen vertroost worden. Zalig, dat betekent gezegend. Maar hoezo gezegend als je verdriet hebt? Het lijkt een contradictie. Maar die zaligsprekingen in de bergreden, die we lezen in Mattheüs hoofdstuk 5. Elke zaligspreking is eigenlijk een tegenstelling. Er is een nood. En door die nood gaan we God ervaren. Door iets wat hij doet om te voorzien in de nood. En zo ook met het verdriet die wij soms met ons meedragen. We hebben verdriet. We hebben een gebroken hart. En toch zegt Jezus zalig. Degene die verdriet hebben. Gezegend ben je als je verdriet hebt. En waarom ben je gezegend? Waarom is het een zaligspreking? Want je wordt getroost. Je komt in de mogelijkheid. Je zult ervaren de vertroosting van de Vader. De Vader van vertroosting, zoals de apostel Paulus het schrijft. En die vertroosting brengt jou naar een bestemming. De bestemming waardoor je in staat bent om ook anderen, wanneer zij troost nodig hebben, om die te kunnen geven. En aan dit heb ik de afgelopen weken heel vaak aan terug moeten denken. Aan al die verschillende momenten.
dat ik troost heb moeten geven. Troost aan dierbaren, aan kennissen, maar ook aan mensen die je totaal niet kent, maar die op je pad komen, die gebroken zijn van verdriet. En je kunt bogen op de troost die je zelf hebt ontvangen. Misschien kort geleden, misschien heel lang geleden, maar je hebt het meegemaakt. De troost die alleen God kan geven. Je bent dan in staat om die ervaring te gebruiken om anderen te kunnen troosten. En in de troost die jij dan doorgeeft, kan God aan de slag om die andere harten te gaan verbinden. Hij heeft mij gezonden om te verbinden de gebrokenen van hart. Jesaja 61:1. En vanavond, ik ken jouw situatie niet. Misschien onderga je een periode van verdriet. Misschien door het verlies van een dierbare. En dan denk ik op dit moment aan de mensen van Venezuela en van Colombia. Die een dierbare, soms een hele familie, in één oogwenk hebben verloren door de aardbevingen van een tijd terug. Ja, deze mensen hebben nu verdriet. Maar de troost voor jou en mij is dat ook zij vertroosting gaan ontvangen van God. En dan gaan zij door die ervaring, dan gaan zij ook anderen die ook troost nodig hebben, troosten. En in die troost die zij dan gaan geven, kan God opereren en de gebroken harten verbinden met zijn genade, met vrede en met zijn eeuwige liefde. Ik wil je vanavond uitnodigen. Misschien ben je geraakt door deze woorden. Misschien heeft God jou vanavond aangeraakt. En je hoort die stem vanuit je hart dat zegt: ja, ik heb God nodig. Ik kan niet zonder God. En misschien heb je ook op hetzelfde moment dat gevoel van: ik moet het goed maken. Ik heb in zonde geleefd. Nu is het de gelegenheid. Nu is het de tijd om het echt te gaan doen. Vaak heb je erover gedacht van: hoe ik mijn leven leid is niet goed. Is niet de manier waarop God het wilt. Maar om wat voor reden dan ook heb je die stap niet genomen. Maar vanavond hoor je die stem vanuit de diepste van je hart. Dat zegt: nu is het tijd. Aan jou de uitnodiging om vanavond die stap te nemen. En laten we dat samen doen. Op dit moment. En ik wil jou ook uitnodigen. Misschien heb je die stap ooit genomen. Je hebt een ontmoeting gehad met Jezus Christus. Maar de omstandigheden van het leven, en ja, ik weet het leven kan soms zulke omstandigheden met zich meebrengen, waardoor wij gefrustreerd, moedeloos worden.
aan Jezus de rug toe kunnen keren. Maar ik wil dat je weet dat je vanavond een nieuwe ontmoeting met Jezus kunt hebben. Je bent niet veroordeeld. Jezus staat daar waar je bent. Met zijn open armen en gekleed in zijn gewaad van liefde en van vergeving. Hij strekt zijn handen naar je toe. Het enige wat jij moet doen, is jouw handen ook naar hem uitstrekken en zeggen, ja, ik wil. En als je vanavond zegt, ja, ik wil, nodig ik je uit om samen met mij een kort gebed te bidden. Een gebed van vergeving en van redding. Laten we samen bidden. Je mag ook naar mijn woorden luisteren met geloof. Heer Jezus, heb genade met mij. En vergeef mij voor al die keren dat ik bewust en onbewust tegen u heb gezondigd. Ik heb op dit moment spijt van wat ik heb gedaan. En ik besef nu wat voor verdriet mijn zonden u hebben berokkend. Maar vanavond open ik mijn hart en nodig ik u uit om in mijn hart en in mijn leven te komen. Vanavond vraag ik u, Heer Jezus, om mij helemaal schoon te maken, om mij te reinigen met uw heilige bloed. Dank u, Heer Jezus, voor uw genade, voor de vergeving, en dat u mij op dit moment hebt aangenomen als een kind van God en mijn naam in het boek des levens hebt laten optekenen. En vanaf nu, vanaf dit moment, erken ik u als mijn Heer en mijn Redder. Amen. Amen. En amen. Als je dit gebed samen met mij hebt gebeden, dan wil ik je uitnodigen om contact met ons op te nemen. De telefoonnummers verschijnen onder in beeld. We willen jou graag leren kennen. We willen graag het gesprek met je voeren. En we willen bovenal samen met jou de nieuwe weg die op dit moment door God voor jou is geopend. De weg naar verzoening met God. De weg naar het eeuwige leven. De weg naar vergeving van zonde. Die willen wij samen naast jou willen wij gaan bewandelen. Heel veel dank dat u vanavond je hart hebt geopend. En heeft toegestaan dat ik heel dicht bij uw hart mag komen. Met deze boodschap. We gaan deze boodschap afsluiten met een lied. En gedurende dit lied kunt u de ogen sluiten, het hoofd buigen, knielen. En in contact, 1 op 1, komen met Jezus Christus. En als u zo net het gebed niet met mij hebt gedaan, maar u voelt nu de noodzaak om het echt te gaan doen, dan kunt u tijdens dit lied, kunt u bidden met uw eigen woorden. Laat de woorden vanuit het diepste vanuit uw hart komen. Want wij zijn samen
verenigd. En waar 2 of meer samen zijn in zijn naam, daar is zijn geest ook aanwezig. Dus de Heilige Geest, de geest van God, is ook daar. Als zit er een livestream tussen ons, een afstand, maar we zijn samen verenigd. Dus de geest van God is daar aanwezig, waar u bent. Laat u zich vanavond onderdompelen in de Heilige Geest van Jezus Christus. Vader, ik dank u voor alle harten die vanavond geraakt zijn. En voor alle zielen die dankzij uw woord vandaag redding hebben ontvangen. In Jezus' naam. Amen. En amen. U bent mijn schuilplaats hier. U vult mijn hart steeds weer met een verlossingslied. Telkens als ik angstig ben, steun ik op u. Ik vertrouw op u. Als ik zwak ben, ben ik sterk in de kracht van mijn Heer. U bent mijn schuilplaats hier. U vult mijn hart steeds weer met een verlossingslied. Telkens als ik angstig ben, steun ik op u. U bent mijn Ik schuilplaats. vertrouw op u. U vult mijn hart Als steeds ik zwak weer ben, met ben een ik sterk verlossingslied. in de Telkens kracht als ik van angstig mijn ben, steun Heer. ik op u. U bent mijn Ik schuilplaats vertrouw hier. op u. U vult mijn hart Als ik steeds zwak weer ben, met een ben ik sterk verlossingslied. in de Telkens als kracht ik van angstig mijn ben, Heer. steun ik op u. U bent mijn Ik schuilplaats. vertrouw op U u. vult mijn hart Als ik steeds zwak weer ben, met ben een ik sterk verlossingslied. in de Telkens als kracht ik van angstig mijn ben, steun Heer. ik op u. Ik vertrouw op u. Als ik zwak ben, ben ik sterk in de kracht van mijn Heer. Er is hoop. Hoop doet leven. Hoop schept verwachtingen. Mensen die hopen blijven volharden in afwachting van wat komen zal. Dit programma helpt je de focus te houden op wat komen zal. De hoop der dingen. Hebreeën 11:1. Het geloof nu is de zekerheid der dingen die men hoopt en het bewijs der dingen die men niet ziet. Een gospelprogramma vol muziek, getuigenissen, gebed en bijbelstudies. Donderdagavond van 7
tot 9. Voor uw troon zijn wij gekomen.
dat u al die tijd klaar stond voor mij, o Heer. Ik vergeef mezelf dat ik toen niet aan toe was om mij aan u te geven. Het is genoeg geweest. Het is genoeg geweest. Het is genoeg geweest. Met al het lijden. Het is genoeg geweest. Het is genoeg geweest. Het is genoeg geweest. Met al die tranen. Al die tijd stond u daar voor me klaar. Om mij van al mijn pijnen te verlossen. Al die tijd stond u daar voor me klaar. Maar ik was er niet aan toe om mij te geven. Het is genoeg geweest. Het is genoeg geweest. Het is genoeg geweest. Met al het lijden. Het is genoeg geweest. Het is genoeg geweest. Het is genoeg geweest. Met al die tranen. Al die tijd stond u daar voor me klaar. Om mij van al mijn pijnen te verlossen. Al die tijd stond u daar voor me klaar. Maar ik was er niet aan toe om mij te geven. Het is genoeg geweest. Het is genoeg geweest. Het is genoeg geweest. Ik ben genezen. Het is genoeg geweest. Het is genoeg geweest. Ik dank u, o mijn Heer. Ik ben genezen. Al die tijd stond u daar voor me klaar. Om mij van al mijn pijnen te verlossen. Al die tijd stond u daar voor me klaar. Maar ik was er niet aan toe om mij te geven. Al die tijd stond u daar voor me klaar. Om mij van al mijn pijnen te verlossen. Al die tijd stond u daar voor me klaar. Maar ik was er niet aan toe om mij te geven. Oh, het is genoeg geweest. Het is genoeg geweest. Het is genoeg geweest. Ik ben genezen. Het is genoeg geweest. Het is genoeg geweest. Ik dank u, o mijn Heer. Ik ben genezen. Al die tijd stond u daar voor me klaar. Om mij van al mijn pijnen te verlossen. Al die tijd stond u daar voor me klaar. Maar ik was er niet aan toe om mij te geven. Al die tijd stond u daar voor me klaar. Om mij van al mijn pijnen te verlossen. Al die tijd stond u daar voor me klaar.
prachtig nummer. Het is genoeg geweest. Soms zijn we inderdaad niet gelijk aan toe om toe te geven dat wij God nodig hebben. Soms zijn we er gewoon nog niet klaar voor, maar er komt altijd een moment. Een moment waarop wij die keus moeten maken. En voor de een komt dat moment veel eerder dan voor de ander. Ik zeg vaak, iemand die in de put zit. Het kan een diepe put zijn, maar het kan ook een ondiepe put zijn. Maar zolang iemand in de put zit en vallende is, richting de bodem, dan is zo iemand niet altijd klaar om te zeggen, Jezus, ik heb u nodig. Meestal is het pas op het moment dat wij de bodem raken, dat we even bijkomen, het licht zien en dan naar Jezus uitroepen. En dat we dan zeggen, Jezus, Heer, ik heb u nodig, help mij. Prachtig nummer, het is genoeg geweest. En weet, terwijl je nog niet klaar bent, terwijl je nog valt in richting de bodem van die put, God is geduldig, hij wacht. En heeft altijd de armen naar jou uitgestrekt. En je hoeft alleen maar te grijpen. Het volgende nummer is ook een heel prachtig nummer. Toch zal ik mij verheugen. Ondanks alles gaan we ons verheugen op de Heer. Al zal de vijgenboom niet meer bloeien en de wijs toch geen druiven meer opleveren. Al zal de economie niet meer bloeien en al mijn inspanningen geen profijt opleveren. Al zouden mijn geliefden en vrienden mij verlaten, de Heere laat mij nooit alleen. Al zou al mijn mooiste plannen mislukken en het lijkt dat ik mijn doelen niet meer kan bereiken, toch zal ik mij verheugen in de Heer en juichen voor de God die mij redt. Toch zal ik mij verheugen in de Heer, alleen en juich alleen, die mij redt. Al zouden mijn geliefden en vrienden mij verlaten, de Heere laat mij nooit alleen. Al zou al mijn mooiste plannen mislukken en het lijkt dat ik mijn doelen niet meer kan bereiken, toch zal ik mij verheugen in de Heer en juichen voor de God die mij redt. Toch zal ik mij verheugen in u alleen en juichen voor de God, die mij redt. Maakt niet uit wat voor situatie, toch zal ik mij verheugen in de Heer.
heb je lief, oh yeah. Ik heb je lief, oh yeah. Hij brengt mij over de bergen. De Heere is mijn kracht, mijn kracht. De machtige Heere is mijn kracht. Hij maakt mij lichtvoetig als een hert. Ik twijfel niet meer, ik twijfel niet meer. Ik vertrouw in de Heer. De oppermachtige Heer. Hij is mijn heiland, mijn voorziener. Hij is mijn schuilplaats. Hij verlicht me en verblijft me in de Jezus leeft, hij leeft, hij leeft. Verlicht me en verblijft me in de Heer. Priscilla in Imastra. Verlicht me en verblijft me in de Heer. Alasani Nanga Christus. Verlicht me en verblijft me in de Heer. Ligado voor mij verlozen. De oppermachtige Heer is mijn kracht. Hij maakt mij lichtvoetig als een hert. Hij die was voor licht werd verspreid, wandelt door het boek van de tijd. Hij heeft alles wat leeft gemaakt, aanbid hem. Hij zag onze nood en greep in, taalde af en kwam als een kind. Wat heeft hij zichzelf klein gemaakt? Aanbid hem, Jezus, Zoon van God, Messias, het lam, de leeuw van Juda. O, wees stil en aanbid hem.
En we werpen een blik op de klok hier bij ons in de studio. En we zien dat het inmiddels 1 minuut voor 9 is. Dat betekent dat we aan het eind zijn gekomen van deze uitzending. We gaan naar het laatste nummer van vanavond. En morgen zijn we normaaliter om 11 uur. Ben ik bij u terug met het Papiamenstalige programma. Maar morgen heb ik wat afspraken in de ochtend. En ik doe mijn uiterste best om op tijd in de studio te zijn voor de uitzending. Dus het kan zijn dat we morgen wat later beginnen. Of helemaal niet. Maar dan krijgt u van mij een bericht over. Nou, voor mij was het een groot voorrecht om u vanavond te bedienen met het woord van God, met krachtige muziek, muziek dat hoop geeft en nieuwe kracht geeft, enzovoorts, enzovoorts. Dat de vensters van de hemelen open gaan en dat Gods zegen neerdaalt als een verfrissende regenbui op u allen. Ik wens u, als we elkaar morgen niet meer zien op dit platform, alvast een fijn weekend. En volgende week maandag ben ik weer terug. 's Ochtends met het Papiamenstalige programma. In de avond met de Spaanstalige. En volgende week donderdag zijn we weer terug met een nieuwe editie van Hoop en Zegen. Het gaat u goed. God zegen en het allerbeste voor de komende dagen. En we gaan afsluiten met dag. Schud het af en gooi het weg. Sacudier ventaval. Schud het van je af en gooi het weg. Schud het van je af en gooi het weg. Schud het van je af en gooi het weg. Schud het van je af en gooi het weg. Jezus heeft de prijs voor jou en mij betaald en heeft ons bevrijd van het juk van slavernij. Jezus heeft de prijs voor jou en mij betaald en heeft ons bevrijd van het juk van slavernij. Dus schud het van je af en gooi het weg. Schud het van je af en gooi het weg. Schud het van je af en gooi het weg. Schud het van je af en gooi het weg. Jezus heeft de prijs voor jou en mij betaald en heeft ons bevrijd van het juk van slavernij. Jezus heeft de prijs voor jou en mij betaald en heeft ons bevrijd van het juk van slavernij. Dus schud het af, gooi het weg. Schud het af, gooi het weg. Schud het af, gooi het weg. Schud het van je af. Schud het af, gooi het weg. Schud het af, gooi het weg. Schud het af, gooi het weg. Schud het van je af. Schud het af. Je bent vrijgekomen. Haha. Sacudier. Verlost, bevrijd, vrijgekocht. Met zijn kostbaar en dierbaar bloed. Jij bent vrij, ik ben vrij, wij zijn vrij. Daarom vieren wij en zingen wij. Schud het af, gooi het weg. Schud het af, gooi het weg. Schud het af, gooi het weg. Schud het van je af. Schud het af, gooi het weg. Schud het af, gooi het weg. Schud het af, gooi het weg. Schud het van je af. Schud het af en gooi het weg. Ha, ha. Schud het van je af en gooi het weg. Schud het van je af en gooi het weg. Schud het van je af en gooi het weg. Schud het van je af en gooi het weg.
vrijgekocht met zijn kostbaar en dierbaar